här och då så. Okej. Små risor. Tillbaka. En målforsen. Skal kunne avvike om alle dine. Nej, jag ställer av mig. Eller kom då. Kom då. Como ska vi se assim? Now got the glory.
hi. Marai hi. Kan ik vullen voor mij? Ja, ik heb een schierpapier. Die kant is echt glad, hij kan het genoemd. Kan die vingers die kant in? Nee, is glad. Kan ik om eens te vatten mijn kamer voor ophangen? Denk je op paar gaan ze bij je af en aan? Zou dat je er onder in die grond zit? Nee. Ja. Oei. Hello. Kom maar, hij staat er bij jou. Denk je voeten van jou in jou neem. Is hij nog aan? Ja. Ja, hoe pas je voet? Maar ik ga net mijn hand wegnemen. Nou? Ja. Weet je? Ja.